komen er auto's voorbij waar ik direct een klik mee heb. En dit, dat is er zo eentje. Een knalrode roadster met donkerkleurige wielen, dikke 6-cilinder motor en handbak. Kijk nou, wat vet. En wat ik nog vetter vind, is dat we de vrije hand kregen om de auto beter te maken. Dat is zo gaaf. Daar wilde ik een video over maken. En dat wilde de eigenaar ook. Dus bij deze. We laten jullie wel eens meer van onze projecten zien. En we gaan hier nogal wat aanpassen. Daarom gaan we niet van ieder product uitleggen wat het precies doet en waarom we het monteren. Althans, niet van ieder product gedetailleerd. Globaal van alles, maar we gaan dit keer wat dieper in op één specifiek onderdeel. Namelijk de Wagner intercooler. En onze cameraman Luke, die is er de hele week bij. Dus we gaan wel het complete proces van installatie en aanpassing voor jullie in beeld brengen. De klus wordt dit keer uitgevoerd door Arjen. Misschien kennen jullie hem al van de video waarin hij vertelt over zijn werk als automonteur en zijn liefde voor Alfa Romeo's. Maar gelukkig houdt hij ook heel veel van BMW's. Hier voor mij liggen de onderdelen uitgestald die we gaan monteren. Niet alleen bouwen we onze offertes op een logische manier op, meestal ook in de volgorde waarin we onderdelen monteren, zodat het voor de klant begrijpelijk is. Ook het neerleggen van die spulletjes voor een klus doen we zo. Dat ziet er lekker uit, dat maakt het ook gewoon overzichtelijk. De BMW lekt wat olie langs onder andere de klepperdekselpakking. Zoals je kunt zien is dit klepperdeksel van kunststof. Dat heeft een heleboel voordelen, maar ook nadelen. En een van die nadelen is dat het krom kan trekken. En als zo'n ding eenmaal krom getrokken is en olie lekt, dan kun je pakkingen vervangen totdat je een ons weegt. Maar hij zal altijd weer gaan lekken. Daarom gaat er bij de BMW een nieuwe op. Dit is een klein, maar ook zeer belangrijk onderdeeltje. Het is een van de hoge druk brandstofleidingen van de brandstofrail naar een injector toe. Een van die aansluitingen die zweet een beetje. Dat zou niet moeten kunnen. Dat kan erger worden. Lekkage wordt meestal niet vanzelf minder namelijk. Dus we monteren een nieuw leidingje en controleren achteraf of die niet meer lekt. Dit is een oliekoeler van de firma Mosselman. Jullie misschien wel bekend. De oliekoeler is ook een gekende plek waar deze auto's olie lekken. Maar ook een onderdeel waar veel discussie over is. Deze auto's rijden namelijk standaard met een hele hoge olietemperatuur. En als je dan wat performance of levensduur wilt toevoegen, dan kun je die temperatuur beter een paar graden verlagen. Dat doen we met dat fantastisch uitziende kwaliteitsonderdeel.
Het volgende onderdeel is de zogenaamde nieuwe charge pipe. Een handgemaakt, of althans handgelast onderdeel van het luchtinlaatsysteem. Namelijk de buis tussen de intercooler en het inlaatspruitstuk. Standaard zijn die dingen van plastic en ze willen nog wel eens scheuren. Zeker als je vermogen en dus turbodruk toevoegt. Nou, dat gaan we bij deze auto op voorhand voorkomen door deze prachtige upgrade te monteren. Naast de charge pipe ligt een jullie misschien wel bekend K&N inzetfilter. De BMW is toe aan een beurt, dus hij krijgt nieuwe olie, oliefilter, interieurfilter. Maar hij was ook toe aan een nieuw luchtfilter. En waarom dan niet meteen upgraden als je hem toch vervangt? En we blijven nog even bij de upgrades, want hier ligt hij. Het onderdeel wat we vandaag in het zonnetje zetten. De Wagner intercooler. En ja, hoe kan ik daar nou eens duidelijk en kort over uitleggen wat hij doet? Ik ga het proberen. Een benzinemotor levert vermogen uit de brandstof die erin gaat. De benzine is hetgeen wat de energie levert om een auto voor te stuwen. Nou, de verhouding tussen lucht en benzine in een motor moet ongeveer gelijk zijn. Er is of niet gelijk, maar er is een bepaalde ideale verhouding waarbij je maximaal vermogen en betrouwbaarheid hebt. Dus om meer vermogen te kunnen maken heb je meer brandstof nodig. Maar bij een benzinemotor betekent dat ook dat je meer lucht moet toevoegen. En die lucht die wil je zo koud mogelijk hebben. Want koude lucht bevat meer zuurstof, dus daar kan meer brandstof bij. Maar bovendien hou je daarmee de temperatuur in je motor ook koeler. Een turbomotor, het woord zegt het al, heeft een turbo. Maar dat is eigenlijk een uitlaatgas-turbo. De uitlaatgassen drijven een turbinewiel aan, wat op zijn beurt een compressorwiel aandrijft, wat motor die de lucht instroomt, comprimeert. Je krijgt dus meer lucht in de motor met gebruik van een turbo, waardoor je meer benzine kunt toevoegen en meer vermogen maakt. Het nadeel van een turbo is dat hij wordt aangedreven door de uitlaatgassen en dus ontzettend heet wordt. Rood gloeiend zelfs. Dat is niet ongebruikelijk. Eén keer stevig het gas intrappen met een turbo benzinemotor en het ding is zo rood als een kers. Maar die warmte wordt ook afgegeven aan de lucht die je de motor in aan het persen bent. Daarvan hadden we alleen net vastgesteld dat die lucht zo koud mogelijk moet zijn. Daarvoor hebben auto's met een turbomotor een intercooler. Die koelt de lucht vanaf de turbo af voordat hij de motor ingaat. En zo'n intercooler, daar is eigenlijk altijd winst te behalen. En het mooie van de winst die je daar behaalt, is dat zelfs als je de auto niet zou tunen, het direct vermogenswinst oplevert en de betrouwbaarheid van je auto vergroot. Eigenlijk, zelfs als je niet tunt, is dit een fantastische upgrade. Maar als je besluit om een turbomotor te gaan tunen en hij heeft een intercooler zoals deze, ja, dan is het haast een must als je echt veel vermogen wilt winnen. Daarom gaan we bij deze BMW Z4 een Wagner Tuning intercooler plaatsen. Die heeft een groter frontaal oppervlak en een grotere totale inhoud. Hij is veel beter in staat om de lucht die doorheen geperst wordt te koelen. En daardoor kunnen we op een veilige manier meer vermogen maken. Echt fantastische onderdelen zijn het.
Deze die kennen jullie inmiddels natuurlijk wel. Dit is een KW schroefset. In dit geval de variant 3 met EDC Delete Kit. In de video over de BMW M340i van Martijn van Autotop.nl kun je daar meer over lezen. Via deze link. Ik heb er net al een paar keer naar gehint. We gaan deze auto ook tunen. Dus na montage van alle onderdelen stellen we het onderstel af en dan gaat er andere software in. De originele motorsoftware is inmiddels uitgelezen. Voordat we dat doen maken we een aantal datalogs, kijken of de auto lekker rijdt en of alles binnen de voorgeschreven waarde functioneert. Als dat zo is, hebben we groen licht voor tuning. Hoppa. Kijk nou hoe goed die auto eruit ziet als die een paar centimeter lager is. En dat onderstel, dat ding rijdt, jongen. Nou ja, de beelden spreken eigenlijk voor zich. Aan het begin van de video zei ik dat we de vrije hand kregen voor de aanpassingen. En dat is natuurlijk wel zo, maar uiteraard heeft de eigenaar van zo'n auto inspraak. Het is tenslotte zijn auto en zijn geld. Dus we hebben het wel degelijk over de wensen vooraf, maar dan doen wij een voorstel voor aanpassing naar ons inzicht. En aan mij was de eer om na
tuning, onderstel aanpassing, koeling. Nou ja, al die gave spullen die jullie hebben gezien, dan een finale proefrit te maken. Ja, zo'n 6-cilinder, ik snap wel dat mensen dat willen. En in een roadster is de beleving nog veel beter. Want die uitlaat, die gewoon standaard is, die is zo heerlijk aanwezig. En dan dat extra vermogen. We hebben geen rollerbank, dus wat hij precies heeft, ik zou het niet weten. Maar we meten de acceleratietijden. We hebben een hele lange Excel-lijst waarin we standaardtijden, tijden van getunede auto's en tijden van auto's bijhouden waarvan we het vermogen weten. En hij zit ergens in de regio van 370, 380 pk. Wat nou voldoende is voor deze auto's. Met het onderstel kan hij goed met dat vermogen overweg en toch kan je nog steeds ook fatsoenlijk over drempels heen. En zelfs op een hele mooie dag, wat het nu is, we zijn even in het bos gaan staan, zodat we niet te veel licht hebben, zijn de inlaattemperaturen tussen de 10, 15 tot op sommige momenten wel 20 graden lager dan dat ze waren, door die Wagner intercooler. Al dat beschikbare vermogen kan veilig gebruikt worden, want ook de olie wordt niet meer ver boven de 120 graden of gewoon 120 graden tijdens normaal rijden, maar die blijft nu mooi tussen de 90 en de 100 graden Celsius. Een perfecte roadster, gebouwd om van te genieten en om betrouwbaar te zijn en te blijven op de lange termijn.